Ik ga even naar bar. Zit Pieter Cinema. Wiebeke, is het Pieter of net? Nee. Ja, dit interview kies hem. Ja. Dus bij deze. Pieter, leuk dat je er bent, jongen. Ja. Doe hast een clip uit, een single. Vertel hem, dus is het wat in het Nederlandstalige genre? Nou, ik samen met Kees Greuter, de bekende Louter, hebben we een keer een tekst bedacht. Ja. En nou, het had even stil aan. En toen heb ik het weer oppakt. Samen met een groot kameraad van mij, Jelle B. Ja. En wel een clipje bij maken. Dus, Trace vaak op? nee, het is als grap kan staan en misschien dat we straks wat oppakken. Ja. Nou, we draaien de clip. Maar Jelle Bees voor mij komen, maar het is een artiest, die had altijd druk. Maar luister even mee. Jelle had nog even we gaan even met Jelle praten. Hey Willem en Pieter daar in de studio. Ik vind het sas Pieter dat ik net onwezig was. Kind van hem. Je kiet wel in het kopje. Maar ja, ik mat safut naar het volgende optreden. Wil ik even zeggen, Tjendai Pieter, dat ik ongelooflijk grutsk op die ben. De heeft het fantastisch niet. Het is een heel mooi nummer worden. En het is een fantastische clip worden. En ik weet zeker dat het komende snijn in de Twolle één grut feest wordt. Dus mag ik al hier komen en wil ik nog maar sterk komen. En dan wil ik nog wel beloven, de eerste call in Binnenburg Willem, die krijgt van mij. Pieter en Willem, is er nog een mooi midje van. En ik zie hem snijn. Ciao, ciao. Ja, mooi. Hè? Nou, dat weet er al even. Nee, weer er al. Is een echte maat vandaag? Ja, zeker. Ik ben altijd vaak met hem mooi. Ja. Even een clip een keer naar aan draaien. Wat joh, bist er lang mee bezig geweest? Ja, daar ben we zeker wel, nou denk ik, een jaar hier mee bezig geweest. Ja. En het begon met een geintje, maar dit een serieuze zangcarrière weer, of niet? Nou, waar weet. Ja, waar weet? Hey, Snijn, even een reclamemaatje. Wat gebeurt er al hier? Waar een dikke tol artiesten, waaronder Siak, Keizer en Lapatte, nou Jelle B, die is al een stukje dwaan. Auke en Ellen, nou, ze komen er nog een aantal. Hoe laat begint het? We beginnen fjouwen roeren In de Twolle. in het Wolle, Waar is dat? in Kwaaien. Ja, precies. Want dat maakt mensen wel even weten. Kwaaien, wordt een mooie migje. Dakbouw in hoofd. Het is net boetendoor, hè? Nee, het is ben, Ja. dus Kom ze eens weg. komt goed. Zoals het noemen, dwarren live hier, of net? Ja, ik geef het aan. Ja, daar hoort die aan. Maak de clip zelf, dit is de camera, maak de clip zelf even aankondigen. Hier is Pieter Cinema, mooi, net iets anders. Al op de lagere school noemden ze mij een alwezool. Mijn educatie was een flop, had toen al hakken in mijn kop. De geur van koek leek mij genot, koeken bakken worden leek.